Voor Gerald Aukers en zijn ploeg is dit de wichtigste wedstrijd om het nota uit zijn carrière. Want bij winst doggen ze nog mee en bij verlies is het gebeurd. Richard Hietveld is coach van Fada. Bij winst binnen zij al wis van de cruisefinales en dus stiert je wel degelijk spanning op het duel in Wageningen. Een soort publiek uit Terwespel en de Gediek en dus viel het voor LDODK zuiver haast als een thuiswedstrijd. Maar hoe gaan de ploegen met de spanning om? Dit is de na een goede minuut Henk Bijker en die verzilvert hier deze trobbraak. En hij breekt de wedstrijd dus iepen, 0-1. Maar die spanning die had wel degelijk invloed op de ploegen. Want na 9 minuten is het nog altijd maar 1-0. En hier dan een herhaalde overtreding van LDODK en de strafworp voor Fada. Die toch Robert Schattenberg de stand weer in liek wegbrengt. En wat kan LDODK? De vrije bal gaat mis en André Zwart met de afstandsschot ook mis. En dan de mogelijkheid voor Fada om voor het eerst in eigen huis op voorsprong te komen. En dat slag het. Het doelpunt is van Sander Schattenberg. En LDODK kan in de achtervolging. En dat slag het uitstekend met dit afstandsschot van André Zwart. Twageliek. En dan ontspint zich een wedstrijd waarin LDODK een hele sterke fase had. De onderschepping van Peter Lageweg biedt het ongevalsvak de kans om dat gotje uit te breiden. Van grote afstand Marion Visser en die is toek. 2-3 en de voorsprong is daar weer. Maar ja, welke kant gaat dit duel uit? Want de spanning weer om te snijden. En het lijkt erop dat Fada daar nog het meeste last van had. Alweer een misser. En alweer een mogelijkheid voor LDODK om verder uit te rennen. Onderschepping lijkt het, maar daar is Marion Visser met haar tweede goal op Riegen. En dan is het eerste gotje slijn 2-4. LDODK speelt in deze uitwedstrijd misschien wel haar beste partij ontnota. Heel attent, de rebound van André Zwart en de goal. En dan is het al 2-6. Binnen 6 minuten slaat LDODK een got van 4 goals verschil. De time-out is van Fada, want ja, die matten vanzelfs beziekje om bij te blijven. En dat lijkt het nog altijd mogelijk, door deze trapbraak van Astrid van Achelen. Kraaien 6 en het is duidelijk dat de doelpunten schaars binnen in de eerste helft. Maar daar weer Marion Visser. Een hele wichtige treffer, want zij brengt het verschil naar 5 punten. 4-9. En dan had Fada toch wel een beste tik krijgen in eigen huis. Ze hebben nog maar 1 keer verlend dit seizoen. En nu dreigt het een tweede nederlaag. Hier wel de treffer van Rutger Sloothaak, de invaller, want er is al wisselen bij Fada. Maar daar is het antwoord van Sita Bijker. Met 2 goals op Riegen tilt zij de rest aan naar 6-11. En dan wordt het toch wel een beetje stil in Wageningen in het blauw-witte vak. Kan LDO dat niveau beet horen? Want dat is vanzelfs de grote vraag. Nou, het lijkt erop, want Erwin Zwart ziet het misschien net heel lekker in de wedstrijd, maar benut deze kans prima. En het verschil is zo'n goals. En dan blijkt ook de kracht van LDODK, want ondanks de score van Pieter van der Giesen is het LDODK wordt direct daarop antwoordt. Peter Lageweg en dan is het weer zo'n. LDODK rent uit naar een verschil van 10 goals in die slotfase. Trekt je 23 en alles is in één weer mogelijk. Ik denk dat we hier wel echt een uitstekende wedstrijd spelen. En vanaf het begin aan volledig druk jong. Verdedigend. Hun hoofdaanvallen ze toch uitschakelen. En nou ja, aanvallend gewoon goed en degelijk deel zetten. Nou ja, daar win je de wedstrijd gewoon goed op. Je hebt een team. Ja, daarom hebben we het gewonnen. Ja, alleen nog red je het net, dat hebben we het gewoon geel tegen ik zoen. En dan hebben we van Leert, dat hebben we mij om en dan stien we in mij zijn aan en dan zetten we dit deel. Had je Safi hier komen, eigenlijk al voor het treden hier op Riegen. Stem dan net een keer te popelen in om dat extra stapje omheen te gaan? Ja, dat is het doel. En het is mogelijk. Maar ja, dan moeten we gewoon dit niveau vasthouden. Dan gaan we toch zien dat we er misschien wel aan tap binnen. Nou, na 3 hier was zelfs zij, dus dan denk ik dat we dat ook wel binnen. Ja.